أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De verslagen van de slag van de confederaties, de Jang-e-Ahzab, worden momenteel in de preken genoemd. Verdere details met betrekking tot de slag van de confederaties zijn als volgt vermeld. Toen de afgodendienaars geen succes hadden, ondanks dat ze de gracht overstaken en in feite werden geconfronteerd met een grote nederlaag, waren ze het er allemaal unaniem over eens om 's ochtends een aanval te lanceren en dat niemand achter zou blijven. Ze hebben de hele nacht voorbereidingen getroffen en ontmoetten de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bij de gracht voor zonsopgang. De afgodendienaars omsingelden de gracht van alle kanten en stuurden een groep naar het kamp van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Khalid bin Walid maakte deel uit van deze groep. Naast meerdere pogingen om de gracht over te steken, ontstond er een hevige pijlenstrijd. De ongelovigen wachten dat de moslims enig teken van nalatigheid vertoonden, zodat ze een mogelijkheid vonden om de gracht over te steken. Deze aanvallen en pogingen vonden met korte tussenpozen plaats. Bij deze gelegenheid vermoordde Wahshi bin Harb Tufail bin Nu'man met zijn kleine dolk. Volgens sommigen was het Tufail bin Malik bin Nu'man Ansari. Hazrat Sa'd bin Mu'adh werd ook geraakt door een pijl, die hem verwondde. En wat de oorzaak was van zijn marteldood enkele dagen later. Dit was precies die dag wanneer de moslims moeite hadden om het gebed op tijd uit te voeren, vanwege de voortdurende confrontaties en aanvallen. Uit de incidenten die zijn verteld, lijkt het erop dat vertellers die later in de tijd kwamen, niet in staat waren om deze incidenten correct vast te leggen. En na een tijd verklaarden de overleveringen dat op die dag de moslims samen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Zohar en Asr gebeden niet konden verrichten tot de zon onderging. Dit incident wordt over het algemeen als zodanig verteld dat deze gebeden na zonsondergang werden verricht. Sommige historici hebben dit zo overdreven dat Allah de zon die al onder was gegaan weer liet opkomen, zodat de moslims de Zohar en Asr gebeden konden verrichten, terwijl dit in werkelijkheid niet gebeurde. Het lijdt geen twijfel dat het een buitengewoon moeilijke dag was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en alle moslims werden voortdurend aangevallen. Maar het was niet zo dat iedereen, en met name de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, geen enkel gebed kon verrichten. Het waren ongetwijfeld moeilijke dagen, maar het was niet zo dat ze helemaal niet konden bidden. Ze hebben die dag ook gebeden. Deze gebeden werden echter verricht in een staat van voortdurende angst en ongemak. Het lijkt erop dat ten tijde van Asr de aanvallen zo hevig werden dat het moeilijk werd om het Asr-gebed te verrichten en dat het tegen het einde van de voorgeschreven tijd werd verricht. In het leven en karakter van het zegel der profeten heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib het volgende incident op de volgende wijze verteld. De stelling dat op die dag alle gebeden van de moslims niet op tijd werden aangeboden, is onjuist. Er wordt beweerd dat ze niet in staat waren hun gebeden te verrichten, maar dit is onjuist.
Integendeel, alles wat door authentieke overleveringen wordt bevestigd, is dat tot die tijd, aangezien Salat-e-Khawf, het gebed in tijden van angst, nog niet was voorgeschreven, vanwege de voortdurende dreiging en betrokkenheid, slechts één gebed, namelijk het Asr-gebed, niet op tijd kon worden verricht en werd gecombineerd met Maghrib. In het licht van bepaalde overleveringen werden alleen de Zohr en Asr-gebeden later dan normaal verricht. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft dit incident ook verteld. Hij schrijft, op een dag waren de aanvallen zo hevig dat de moslims niet in staat waren om een aantal gebeden op tijd te verrichten. Dit deed de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam veel pijn, dat hij zei: O God, straf de ongelovigen, want zij hebben onze gebeden verpest. Dit werpt veel licht op de moraal van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waardoor men kan begrijpen dat het dierbaarste voor hem in deze hele wereld de aanbidding van God de Almachtige was. Ook al had de vijand hen omsingeld en alle vier de zijden van Medina. Dit was een tijd waarin, laat staan de mannen van Medina, ook de levens van de vrouwen en kinderen gevaar liepen. Dit was in een tijd dat de harten van alle mensen van Medina bang waren dat de vijand Medina vanuit welke richting dan ook zou binnenkomen op elk willekeurig moment. Zelfs op zo'n moment wenste de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om zijn aanbidding van Allah de Almachtige op tijd en op een uitstekende manier te verrichten. Dat wil zeggen, zelfs in een tijd van verhoogde angst was zijn wens enkel dat hij zijn gebeden niet zou missen. Het islamitische gebed is niet zoals dat van de Joden, christenen of hindoes, waar het 1 dag per week wordt aangeboden. In plaats daarvan wordt het 5 keer doorheen de dag en nacht uitgevoerd. Om het gebed zelfs maar 1 keer per dag te verrichten in zulke gevaarlijke omstandigheden was moeilijk. Laat staan dat er 5 op de juiste manier en in gemeenschap worden aangeboden. Toch, zelfs in deze gevaarlijke dagen verrichtte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze 5 gebeden op tijd. Als op een bepaalde dag hij niet in staat was om de naam van zijn Heer op vreedzame wijze en met gemak aan te roepen door de intense aanvallen van de vijand, zou hij hierdoor ernstig bedroefd worden. Als rechter en arbiter van dit tijdperk heeft de beloofde Messias salam alle overleveringen zwak geacht, waarin vermeld wordt dat zij 's nachts alle gebeden verrichten, en beschouwde slechts 1 overlevering als juist, waarin melding wordt gemaakt van het Asr-gebed, dat wordt verricht tegen het einde van de voorgeschreven tijd. Terwijl hij de beschuldiging van een priester beantwoordde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 4 gebeden tegelijk heeft verricht, zei de beloofde Messias salam: wat betreft de bewering dat 4 gebeden werden gecombineerd tijdens het graven van de gracht, het antwoord op deze dwaze bewering is dat Allah de Almachtige zegt dat er niets schadelijks is in religie. Dat wil zeggen, er is niets zo streng dat de ondergang van een persoon zou veroorzaken. Daarom heeft hij geboden om gebeden te combineren en in te korten in tijden van nood en verdrukking. Desalniettemin zijn er geen authentieke hadiths waarin vermeld wordt dat bij deze gelegenheid 4 gebeden gecombineerd werden, hoewel het mogelijk is, maar er is geen authentieke overlevering die stelt dat alle 4 de gebeden gecombineerd werden. In feite, in Fathul Bari, Sharh Sahih al-Bukhari, staat er geschreven dat slechts 1 enkel gebed, namelijk het Asr-gebed, werd aangeboden tegen het einde van de voorgeschreven tijd bij deze gelegenheid. De beloofde Messias al-Islam vervolgt: als jij voor ons aanwezig was, zou ik je laten zitten en vragen waar je dit vandaan hebt. De beloofde Messias al-Islam richt zich tot deze tegenstander en vraagt waar hij deze referentie vandaan heeft. En als het een authentieke, over het algemeen aanvaarde overlevering is, waarin melding wordt gemaakt van het missen van 4 gebeden. Het is toegestaan in het licht van de islamitische wet om 4 gebeden te combineren. Dat wil zeggen, Zohr met Asr en Maghrib met Isha. En het kan best in een zwakke overlevering genoemd zijn dat Zohr, Asr, Maghrib en Isha allemaal werden gecombineerd en samen werden aangeboden, maar alle andere authentieke hadiths weerleggen dit. En het is alleen vastgesteld dat het Asr-gebed werd aangeboden tegen het einde van de voorgeschreven tijd. In ieder geval is het duidelijk dat niet alle gebeden van de dag werden gecombineerd. In plaats daarvan werd het Asr-gebed aangeboden tegen het einde van de voorgeschreven tijd.
Er was nog maar heel weinig tijd over waarin het werd aangeboden. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had pijn dat het gebed niet op een rustige en gepaste manier kon worden verricht. Het staat in feite in de details van deze strijd geschreven dat het een test was voor de vastberadenheid van de moslims. Afgezien van de algemene angsten die met oorlog gepaard gaan, waren ook de honger en de kou extreem. Mensen moesten het lange tijd zonder eten doorbrengen. In deze situatie manifesteerde zich een speciale hand van goddelijke steun op de volgende manier. Een gewapende cavalerie van moslims op weg naar de begrafenis van een geliefde kwam toevallig een karavaan van 20 kamelen tegen, die voedselvoorraden vervoerde die de Banu Qurayza hadden gestuurd ter ondersteuning van de Quraysh. Deze goederen werden op speciaal verzoek en inspanningen van Huyay bin Akhtab verzonden. Na een kleine schermutseling namen de moslims de kamelen in bezit en presenteerden ze aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De mensen bij de gracht aten van de goederen in deze karavaan en er werden ook enkele kamelen geslacht, terwijl de moslims de rest van de kamelen na de slag mee terug naar Medina namen. Toen de commandant van de Quraysh, Abu Sufyan, hiervan hoorde, merkte hij op hoe ongelukkig was Huyay uiteindelijk. Momenteel, als we terugkomen, hebben we niet eens een dier waarop we onze uitrusting kunnen laden. In een staat van oorlog en op de manier waarop de Quraysh de moslims belegerden, was deze actie van de moslims toegestaan. Als de moslims die goederen in beslag namen, was het hun toegestaan dit te doen. Er wordt ook melding gemaakt van het bidden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen de confederaties. Hazrat Jabir bin Abdullah vertelt dat op maandag, dinsdag en woensdag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tussen Zohar en Asr kwam, zijn mantel neerlegde en zijn handen ophief en tegen de bondgenoten bad. Hazrat Jabir beschrijft dat wij geluk herkenden op het gezicht van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Ubay bin Awfa beschrijft dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen de bondgenoten bad. Abu Naim vroeg nog een detail toe, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wachtte totdat de zon onderging en stond toen voor het volk en zei: O mensen, verlang er niet naar om de vijand in een gevecht te ontmoeten. Zoek in plaats daarvan de bescherming van Allah. En als je de vijand in de strijd tegenkomt, wees dan standvastig en weet dat het paradijs zich in de schaduw van zwaarden bevindt. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O Allah, degene die het boek heeft neergezonden, o gij die snel is in vergelding, vernietig de tegenstrijdige krachten. O Allah, vernietig de vijandige krachten en help ons tegen hen. In een andere overlevering wordt dit gebed als volgt beschreven: O Allah, ik smeek u in naam van uw belofte en uw eed. O Allah, als u dat wenst, zal deze aanbidding van u ophouden. Hazrat Abu Sa'id Khudri radiyallahu ta'ala anhu vertelt dat hij zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, de situatie is buitengewoon nijpend geworden. Zijn er woorden die we kunnen zeggen of gebruiken om te smeken, om zegeningen te ontvangen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ja, er zijn er. Zeg: O Allah, bedek onze fouten en neem onze angsten weg. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu zegt ook: en hoe onmogelijk het leek om Medina te redden. Zij verzochten de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om speciaal te bidden. Ze vroegen hem ook om hun een speciaal gebed te leren voor deze gelegenheid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: wees niet bang. Bid tot God dat hij u beschermt tegen uw zwakheden en uw harten versterkt en uw angst verlicht. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad zelf met de volgende woorden:
Hij bad ook op deze wijze. दुआ फरमाई या सरीखल मकरूबीना या मुजीबुल मुस्तरीन मुस्तरीन तरीन तरीन नक्शफ नक्शिफ हमनी वगमी करबी Dit betekent, O God, u hebt mij de Koran gezonden. Je wacht er niet op om iemand ter verantwoording te roepen. Deze horden die ons komen aanvallen, geef hen de nederlaag. God, ik smeek u nogmaals, versla ze, laat ons hen overheersen en verstoor hun kwade plannen. और हमें इन पे गलबा अता दे और उनके इरादों को मुस्तरद कर दे O gij die hen hoort die tot u roepen in ellende en tegenspoed. Gij antwoordt degenen die door angst worden getroffen. एक घबराहट में De vertaling van het gebed is: देने वाले O gij die hen hoort, die tot u roepen in ellende en tegenspoed, gij antwoordt degenen die door angst worden getroffen. Verlos mij van mijn pijn, mijn angst en mijn vrees. Jij weet met welke omstandigheden ik en mijn metgezellen te maken hebben. जानता है जो मुझे और मेरे साथियों को दरपेश हैं Het staat geschreven in de boeken van de geschiedenis dat de strijd zijn hoogtepunt had bereikt en de Quraysh van Mekka en hun geallieerde stammen अपने उर्गुज की तरफ पहुंच चुकी थी moe werden van de langdurige belegering en zich haasten om een laatste slag toe te brengen en de moslims zo snel mogelijk te elimineren. Vanuit een militair standpunt, de manier waarop moslims van alle kanten werden belegerd en de manier waarop de Banu Qurayza hun bondgenoten aanwezig waren in Medina. Al deze factoren waren voldoende om de hoop en de vastberadenheid van de ongelovigen te vergroten. Nu wilden ze allemaal tegelijk aanvallen en Medina volledig vernietigen. और अब ये चाहते थे कि हम सब मिलकर De leiders van de ongelovigen waren hun strategie aan het plannen en deden dat op een manier die verwant is aan het Perzische gezegde ये हिकमत अमली तय कर रहे थे dat het alleen een persoon is die plannen maakt. Maar wat was aan de andere kant het besluit van Allah? और दूसरी तरफ अल्लाह ताला की तकदीर क्या थी Dat het lot om deze plannen lacht, alsof het zegt: kijk eens wat ik met je ga doen. Wat betekent dat geen enkel plan zal slagen. Dan, in overeenstemming met het gezegde, het lot lacht, heeft Allah de Almachtige een verborgen middel van hulp in werking gesteld. Terwijl hij dit uitlegt, heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib in het leven en karakter van het zegel der profeten geschreven. Op datzelfde moment bereikte een persoon genaamd Noaim bin Masoud Medina, die tot de stam van Asja behoorde, die een tak was van de Ghatfaan-stammen, en tegen de moslims vocht in deze oorlog. In zijn hart had deze persoon de islam geaccepteerd, maar tot nu toe wisten de ongelovigen dit niet. Door met grote intelligentie van deze staat te profiteren, gebruikte hij een strategie die erin slaagde een kloof te creëren tussen de ongelovigen. Eerst ging Noaim bin Mas'ud naar de Banu Qurayza, en omdat hij oude relaties met hen had, ontmoette hij hun leiders en zei: volgens mij heb je er niet goed aan gedaan om Mohammed sallallahu alaihi wasallam te verraden en zich bij de Quraysh en Ghatfaan te voegen. De Quraysh en Ghatfaan zijn slechts een paar dagen in Medina, maar jullie zijn permanente bewoners van deze plaats, omdat dit je thuisland is en je zult in contact blijven komen met de moslims. Onthoud dat wanneer de Quraysh en dergelijke hier vertrekken, zij zullen u niet de minste consideratie geven en zij zullen je hier achterlaten, overgeleverd aan de genade van de moslims. Je zou op zijn minst de Quraysh en Ghatfaan moeten eisen om een paar mannen als gijzelaars over te dragen, zodat jij gerustgesteld kan worden dat je uiteindelijk niet verraden zult worden. De leiders van de Banu Qurayza begrepen dit advies van Noaim en waren bereid gijzelaars van de Quraysh te eisen, zodat ze uiteindelijk niet in de problemen zouden komen. Hierna ging Noaim bin Masoud naar de leiders van de Quraysh en zei: de Banu Qurayza zijn bang dat nadat jullie weggaan, zij door uw toedoen in moeilijkheden kunnen komen. Daarom beginnen ze te twijfelen aan deze alliantie en zijn van plan om als garantie een paar gijzelaars te eisen.
Maar je mag ze helemaal geen gijzelaars geven, opdat ze u niet verraden en uw gijzelaars aan de moslims overdragen, enzovoort. कहीं ऐसा ना हो कि वो तुमसे गद्दारी करके Daarna ging hij naar zijn eigen stam, de Ghatfaan, en zei soortgelijke dingen. Door Gods plan gebeurde het zo dat de Quraysh en Ghatfaan al bezig waren met het plannen van een grootschalige aanval op de moslims. Deze aanval zou worden uitgevoerd van alle 4 de fronten van de stad tegelijk, zodat de moslims zich niet zouden kunnen verdedigen vanwege hun zwakke aantal en hun verdedigingslinie van de ene of de andere plaats kon worden doorbroken. तादाद की वजह से इसका मुकाबला न कर सकें और किसी न किसी Met deze intentie stuurden ze een bericht naar de Banu Qurayza dat de belegering steeds langer duurt en de mensen moe worden. Dus hebben we besloten dat morgen alle stammen een gezamenlijke aanval op de moslims zullen uitvoeren. Je moet ook voorbereid zijn op de aanval van morgen. कबाइल मिलकर कल के दिन एक मुतहिदा हमला मुसलमानों पर करें इसलिए तुम भी कल के हमले के वास्ते तैयार हो जाओ De Banu Qurayza, die al met Nuaym hadden gesproken, antwoordden: morgen is onze Sabbatdag. जिनके साथ नुआym बिन मसूद की पहले से बात हो चुकी थी ये जवाब दिया En dus kunnen we de volgende dag niet deelnemen. En hoe dan ook, totdat jij ons een aantal gijzelaars overhandigt als garantie dat jij ons uiteindelijk niet zult verraden, kunnen wij niet deelnemen aan deze aanval. ने हमारे साथ गद्दारी नहीं होगी अपने कुछ आदमी Toen de Quraysh en Ghatfaan dit antwoord van de Banu Qurayza ontvingen, waren zij verbijsterd en zeiden: गतफान को Nuaym heeft de waarheid gesproken. Het lijkt erop dat de Banu Qurayza ons wil verraden. कहने लगे कि वाकई नुआym ने सच Aan de andere kant ontving de Banu Qurayza het antwoord van de Quraysh en Ghatfaan dat: wij zullen jou geen gijzelaars geven. Als jij ons wilt steunen, doe dat dan zonder voorwaarden. Als gevolg hiervan zei de Banu Qurayza: het is waar dat Nuaym ons goed advies heeft gegeven, dat de Quraysh en Ghatfaan geen goede bedoelingen hebben. Op deze manier is het de intelligente strategie van Nuaym gelukt om verdeeldheid en oneenigheid te creëren binnen het ongelovige kamp. Ze begonnen elkaar te wantrouwen. Dit is de strategie die door Nuaym werd gebruikt. Maar het meest opmerkelijke aspect hiervan is dat zelfs in zo'n gevoelige missie, voor zover mogelijk, Nuaym niets in het bijzonder heeft gezegd wat als onwaarheid verklaard zou kunnen worden. Wat betreft het gebruik van tactische strategie om een plan uit te voeren, of het formuleren van een plan waarmee men beschermd kan worden van het onheil van een vijand, dit is helemaal niet bezwaarlijk. Het is in feite een heel nuttig onderdeel van de kunst van de oorlog, waarmee een wrede vijand gefrustreerd en verslagen kan worden en de onnodige keten van bloedvergieten en slachting kan worden beëindigd. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu zegt: na een paar dagen besloten beide partijen, namelijk de Joden en de ongelovigen, om de moslims op een bepaald tijdstip gezamenlijk aan te vallen. Maar op dit kritieke moment manifesteerde de steun van Allah de Almachtige zich op een opmerkelijke manier. De details zijn als volgt. Een man genaamd Nuaym uit de stad van Ghatfaan geloofde in het geheim in de islam. Hij was met de ongelovigen meegekomen, maar wachtte op een kans om de moslims te helpen, hoewel hij maar 1 man was. En wat kon 1 persoon doen? Toen hij zag dat de Joden zich ook bij de ongelovigen hadden aangesloten en dat er naar buiten toe geen enkele bescherming meer overbleef voor de moslims, was hij zo diep geraakt door de situatie dat hij besloot iets te doen om deze dreigende ramp te voorkomen. Toen de 2 partijen overeenkwamen om op een specifieke dag een gezamenlijke aanval uit te voeren, ging Nuaym naar Banu Qurayza en sprak met hun leiders. Hij zei: als de Arabische strijdkrachten vluchten, wat zullen de moslims dan met jullie doen? Jij staat onder een verdrag met hen en je kunt je voorstellen welke straf je zou krijgen voor het verbreken van dat verdrag. Dit bracht angst in hun harten en ze vroegen: wat moeten we doen? Nuaym adviseerde: wanneer de Arabische strijdkrachten je vragen om je bij de aanval aan te sluiten, eis dat ze 70 van hun mannen sturen als waarborg om bij je te blijven. Zij zullen jouw forten bewaken, terwijl jij de moslims van achteren aanvalt.
Hierna ging Noaim naar de leiders van de ongelovigen en zei: Deze Joden zijn inwoners van Medina. Wat doe je als ze je op het beslissende moment verraden? Om de gunst van de moslims te winnen en hun misdaad vergeven te krijgen, wat als ze gijzelaars van je eisen en ze dan aan de moslims overhandigen? Je moet hun loyaliteit testen door hen uit te nodigen zich onmiddellijk bij de strijd aan te sluiten. De leiders van de ongelovigen vonden dit advies verstandig en de volgende dag zonden zij een boodschap aan de Joden en zeiden dat ze klaar waren voor een gezamenlijke aanval en dat ze zich ook moesten voorbereiden om de volgende dag met hun troepen aan te vallen. Maar Banu Qurayza antwoordde: Ten eerste is morgen de Sabbat en wij vechten niet op de Sabbat. We kunnen die dag dus niet aan de strijd deelnemen. Ten tweede zijn wij inwoners van Medina, terwijl jullie van buiten zijn. Als jullie de strijd opgeven en weggaan, wat zal er dan met ons gebeuren? Geef ons daarom 70 van jouw mannen als gijzelaars, en pas dan zullen wij ons in de strijd mengen. Omdat de ongelovigen al vermoedens hadden, weigerden ze deze eis en zeiden: Als jouw alliantie met ons oprecht is, dan is zo'n verzoek zinloos. Deze uitwisseling zaaide twijfels in de harten van de Joden, evenals de ongelovigen. Zoals gebruikelijk is, zodra twijfels wortel schieten in het hart, begint de geest van dapperheid te vervagen. Vervolgens manifesteerde het besluit van Allah de Almachtige zich op een andere manier. Op een nacht woei er een felle wind, waardoor de legers van de ongelovigen en de verschillende stammen op de vlucht sloegen. Het is gedetailleerd geschreven door Ibn Ishaq, die berichtte dat Allah de Almachtige een hevige wind op een bitterkoude nacht stuurde, die de kookpotten van de ongelovigen omverwierp en hun bezittingen verspreidde. Beladri schreef ook dat Allah de Almachtige de moslims hielp tegen de ongelovigen door een windstorm. Het was een gele wind die hun ogen vulde met stof, hen verzwakte en hen lafhartig maakte. De polytheïsten trokken zich terug en keerden terug naar hun kampementen, terwijl de wind tegen hen bleef waaien. Engelen bedekten hun ogen met zand en dwongen hen om zich terug te trekken. Ze werden daardoor gedwongen hun plannen op te geven en te vertrekken. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib vermeldt deze details in de volgende woorden. Het was mogelijk dat de vreedzame inspanningen van Noaim bin Masoud verloren konden zijn en na een tijdelijk struikelen en schudden de ongelovigen misschien hun eenheid en standvastigheid hadden kunnen herwinnen. Maar volgens Gods plan gebeurde het zo dat na deze gebeurtenissen 's nachts woeste winden toesloegen, en omdat het kamp van de ongelovigen in een open vlakte was gelegen, resulteerde dit in een hevige storm. Tenten werden ontworteld en hun dekkleden vlogen weg, kookpotten werden omvergeworpen en een regen van zand en kiezels begon de oren, ogen en neuzen van de mensen te vullen. Toen, meer dan wat ook, de nationale branden, die met grote formaliteit gedurende de nacht in brand werden gehouden, volgens de oude Arabische gewoonte, begonnen hier en daar uit te waaien, als los puin. Ze vertrouwden op deze branden en brachten er hulde aan en probeerden ze branden te houden. Deze schouwspelen schokten de bijgelovige harten van de ongelovigen, die al geschokt waren door de ontberingen van deze langdurige belegering en de bittere ervaring van wederzijds wantrouwen onder de confederaties, dat ze daarna niet meer in staat waren zichzelf te herpakken. Voor zonsopgang werd de horizon van Medina gereinigd van het vuil en stof van het ongelovige leger. Dus het gebeurde zo dat toen de storm krachtiger werd, Abu Sufyan de nabije leiders van de Quraysh riep en zei: Onze moeilijkheden nemen toe. Het is niet langer gepast dat wij hier blijven. Het is beter voor ons dat we terugkeren. En wat mij betreft, ik ga weg. Bij het uitvaardigen van dit bevel gaf hij zijn mannen bevel zich terug te trekken en ging toen op zijn kameel zitten. De staat van zijn angst was echter zo dat hij zelfs vergat de voorpoten van zijn kameel los te maken
Toen hij was opgestegen en zag dat de kameel niet bewoog, herinnerde hij zich dat de kameel nog losgemaakt moest worden. Op dat moment stonden Ikrima bin Abu Jahal naast Abu Sufyan. En met een enigszins bittere toon zei hij: Abu Sufyan, jij bent de commandant van het leger. Toch vlucht je voor het leger en laat je het achter. En je maakt je niet eens druk om anderen. Abu Sufyan schaamde zich hiervoor en steeg van zijn kameel af en zei: Hier zo, ik ga nog nergens heen, maar je moet je snel voorbereiden en zo snel mogelijk hier weggaan. Daarom raakten mensen snel betrokken bij de voorbereidingen. En kort daarna besteeg Abu Sufyan zijn kameel en vertrok. Tot die tijd hadden de Banu Ghadfan en de andere stammen geen enkele kennis van de intentie van de Quraysh om te vluchten. Toen het kamp van de Quraysh echter snel begon te ontruimen, kwamen ook de anderen hierachter. Als gevolg daarvan werden de anderen ook bang en kondigden een terugtrekking aan. Ook de Banu Qurayza trokken zich terug in hun forten. Samen met de Banu Qurayza vergezelde de leider van de Banu Nadir, Huyay bin Akhtab, hen ook naar hun forten. Voordat het licht van de dageraad zich manifesteerde, was de hele vlakte leeg. En door een plotselinge en verbazingwekkende transformatie van gebeurtenissen werden de moslims die op de rand van de nederlaag stonden, triomfantelijke overwinnaars. Dus vanuit een staat van angst dat de ongelovigen hen zouden kunnen overwinnen, bereikten ze de staat waarin ze overwinnaars werden. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft deze details ook genoemd. Hij schrijft: Toen de nacht viel, ging het ongelovige leger slapen in zijn tenten, beladen met twijfels en moeilijkheden. Toen opende God een ander pad van goddelijke hulp. 'S Nachts begon er een sterke wind te waaien. De tentwanden werden weggevaagd. Kookpotten vielen over het vuur en de vuren die door sommige stammen waren aangestoken, werden gedoofd. De heidenen geloofden dat je een vuur de hele nacht brandend moest houden. Een brandend kampvuur was een goed voorteken, en als iemands vuur geblust is, zouden zij die dag als een ongeluksdag voor hen beschouwen. Daarom sloten ze hun tenten op en trokken zich terug uit de strijd. Degenen wiens vuren werden geblust, bleven trouw aan deze gewoonte, omdat ze hun tenten inpakten en zich terugtrokken, zodat ze een dag achter konden blijven, voordat ze weer bij het leger gingen. Echter, vanwege de geschillen die overdag hadden plaatsgevonden, begonnen er twijfels te sluipen in de harten van de leiders van de ongelovigen. De stammen rond de andere stammen die zich hadden teruggetrokken, waren onder de indruk dat de Joden zich misschien bij de moslims hadden aangesloten en 's nachts een aanval hadden uitgevoerd, wat de reden was waarom de stammen om hen heen vluchtten. Daarom begonnen ze ook verwoed hun kampen in te pakken en begonnen te vluchten van het slagveld. Abu Sufyan lag comfortabel te rusten in zijn tent toen hij van dit incident hoorde. Hij stond op en klom in zijn bezorgdheid op zijn nog steeds vastgebonden kameel en begon het aan te sporen om te bewegen. Uiteindelijk kwamen zijn vrienden en brachten zijn aandacht op deze dwaasheid van hem, waarop hij de kameel losmaakte en samen met zijn vrienden van het slagveld vluchtte. Toen dit de toestand van de ongelovigen werd, stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hudhafa bin Yaman om informatie over hen te verzamelen. De details hiervan staan in het leven en karakter van het zegel der profeten als volgt. Diezelfde nacht, toen de ongelovigen op eigen houtje van het slagveld vluchtten, sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de metgezellen om hem heen toe en zei: Is er iemand onder jullie die bereid is om te gaan en de toestand van het ongelovige leger op dit moment vast te stellen? De metgezellen vertellen echter dat destijds de kou zo extreem was en daarboven waren de angst, honger en uitputting zo groot dat niemand de kracht vond om een reactie te geven of een beweging te maken. Ten slotte riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de naam van Hudhafa bin Yaman zelf uit, waarop hij opstond, bibberend van de kou, en zichzelf presenteerde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Met extreme genegenheid streelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn hoofd en bad voor hem en zei: Wees niet bang en wees gerust. Als God het wil, zal je geen kwaad overkomen. Sluip stilletjes het ongelovige kamp binnen en veroorzaak geen opschudding en vertoon jezelf niet. Hudhafa vertelt: Toen ik vertrok, merkte ik dat er geen enkel teken van kou in mijn lichaam was. Hij had gerild van de kou,
Maar vervolgens zegt hij dat hij geen enkel spoor van de kou kon voelen. Ik had het gevoel alsof ik door een warme kamer liep. Mijn angst verdween volledig. De nacht was pikdonker en ik drong zonder angst, maar toch geruisloos, het vijandelijke kamp binnen. Ik zag Abu Sufyan op dat moment boven een vuur staan om zichzelf op te warmen. Toen ik hem zag, mikte ik onmiddellijk met mijn boog en stond op het punt te schieten. Maar toen herinnerde ik mij de vermaning van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hield me in om mijn pijl af te schieten. Als ik mijn pijl had afgeschoten, Abu Sufyan was zo dichtbij dat hij zeker niet had kunnen ontsnappen. Destijds spoorde Abu Sufyan zijn mannen aan zich voor te bereiden op de terugtocht. En toen ging hij voor mijn ogen op zijn kameel zitten. Door zijn angst vergat hij de voorpoten van zijn kameel los te maken. Hierna ben ik teruggekomen. Hij zegt, toen ik mijn kamp bereikte, was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bezig met het gebed. Ik wachtte totdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam klaar was en presenteerde vervolgens mijn rapport over de hele situatie. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dankte God en zei, dit is niet het resultaat van onze eigen inspanning of kracht. Integendeel, het is geheel te danken aan de genade van God, die de bondgenoten met zijn adem op de vlucht heeft gejaagd. Hierna verspreidde het nieuws van de terugtrekking van de ongelovigen onmiddellijk door het hele moslimkamp. Dit incident wordt ook genoemd door Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu. Hij schrijft, 2/3 van de nacht was voorbij. Het veld waarop ongeveer 25.000 soldaten hun kamp hadden opgeslagen, werd leeg achtergelaten als een jungle. In die tijd informeerde Allah de Almachtige de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door middel van een openbaring dat hij de vijand op de vlucht had doen slaan. Het was toen Allah de Almachtige de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hierover informeerde dat hij de metgezellen vroeg naar voren te komen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wilde iemand sturen om erachter te komen wat er was gebeurd en dus riep hij naar de metgezellen die om hem heen zaten. Het waren winterdagen en de moslims zouden niet over voldoende kleding beschikken. De kou zorgde ervoor dat zelfs hun tongen bevroren. Zij konden niet spreken. Sommige metgezellen zeggen dat toen zij deze oproep van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorden, ze niet konden spreken, hoewel ze wel wilden reageren. Alleen Hudhaifa sprak en zei, O boodschapper van Allah, wat is het dat u verlangt? Het staat hier niet vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam specifiek Hudhaifa uitriep. Het was eerder Hudhaifa die reageerde. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, niet jij, ik heb iemand anders nodig. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg, is er nog iemand anders? Nogmaals, vanwege de strenge kou konden degenen die wakker waren niet reageren. Hudhaifa sprak opnieuw en zei, ik ben aanwezig, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Uiteindelijk stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hudhaifa op weg en zei, Allah de Almachtige heeft mij geïnformeerd dat hij onze vijand op de vlucht heeft doen slaan. Ga en onderzoek de toestand van de ongelovigen. Hudhaifa ging naar de gracht en zag dat het veld helemaal leeg was, zonder enig spoor van de ongelovige soldaten. Toen hij terugkwam, reciteerde hij de islamitische geloofsbelijdenis, getuigde van het profeetschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei, de vijand is van het slagveld gevlucht. De overige details zullen in de toekomst worden vermeld, als God het wil. Zoals u weet, verslechtert de toestand van de wereld met de dag en het raast richting vernietiging. De Verenigde Staten en andere grootmachten streven er niet naar om rechtvaardig te handelen, terwijl de oorlog zich blijft uitbreiden. Mogen Allah de Almachtige Ahmadis en de onschuldigen beschermen tegen de gevaarlijke en schadelijke gevolgen hiervan. Hiervoor moeten we onze verbinding met God de Almachtige vergroten en nog meer aandacht besteden aan gebeden. Iedere Ahmadi zou hier aandacht aan moeten besteden. Ook de omstandigheden voor Ahmadis in Pakistan verslechteren sterk. Bid ook voor hen en voor de Ahmadis in Bangladesh, die ook met grote ontberingen te maken hebben. Mogen Allah de Almachtige hen allen zijn genade en barmhartigheid schenken. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر